Nederlands wordt op alle vlakken eigenlijk aangegeven, is een knelpunt. U haalt het zelf aan, professor hoger onderwijs, maar ook de leerkracht geschiedenis haalt het aan. En daar komt nog bovenop dat we met het parlement en nu in de regering ook, de eindtermen Nederlands in de eerste graad, dat we die eigenlijk heel sterk uitdagen. Zeer ambitieus. Ik lees zelfs in de Vlog, waar het katholiek onderwijs deel van uitmaakt, dat men zich vragen stelt of dat niveau dat niet te hoog is, dat dat niet meer uitbreidingsdoelen zijn. Dus men zegt eigenlijk dat de eindtermen Nederlands, die we vroeger in 5 uur haalden, en de nieuwe eindtermen Nederlands nu, dat die eigenlijk straffer en moeilijker zijn. En we gaan dat dan aanpakken met een uur Nederlands minder. Ja, dat maar als nodig is, komt er een 5e uur bij, in die vrij in te vullen. Ja, in die vrij, maar als het nodig is, als je zelf zegt in de Vlog het is te moeilijk, dan denk ik dat je zeker die 5 uur moet halen.